Ien grut fluitconcert in het Abelense stadion na het verlies in Emmen. De play-offs die staan op de tocht en Cambuur verleert alweer voor de 22e keer. Nou wie Volendam met 2-0 te sterk. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. When you hold me, there's a place I go. De eerste kans van Volendam en hij vleert er voort en dadelijk zien. Een hoekschop van de rechterkant komt op de holle van Mirani. Doorn komt en hij scoort! Sidney van Hooijdonk! Pak het de 2 van Sportclub Heerenveen. Voorzet komt, het is 2-0, het is beslist. Het is onthutsend hoe er bij dit soort standaard situaties verdienen wordt. Dit is net de Leeuwen! Het is net de Leeuwen hoe die erin gaat. Robin die mag het zien, tweede doelpunt. Jongen. Het is waardeloos verdediging van Sportclub Heerenveen. Ongelooflijk slordig. Het is 3-2 voor Emmen. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Andor Faber, journalist van VI, Reon Boeringa en de assistent-trainer bij SC Cambuur, Pascal Bosgaard. Welkom jongens. Ja, je zou zeggen, Cambuur verliest, Heerenveen verliest. Alweer, net als vorig weekend. Ja, een rampzalig weekend. Maar Pascal, laten we niet te lang treuren, want Feyenoord heeft gewonnen. Hey. Die hebben gewonnen. Ja, toch? Nou, ja, die steven af op kampioenschap. je straalt niet, maar van binnen ben je Nee, blij, maar hè? nou ja, weet je, kijk, ik ben werkzaam van Cambuur. Dus Ja. dat is als eerste waar je natuurlijk of teleurgesteld of ben blij om bent. Maar Feyenoord heeft gewonnen, dat is mooi voor ze. Ja. Ja. En ook een beetje voor jou. Nou ja, hoezo? Ik ben op dit moment nog steeds werkzaam van Cambuur. Je Dus, bent toch Feyenoord supporter? ja, maar dan nog ben ik nu op dit moment werkzaam van Cambuur. Dus dan ben ik nog steeds ziek van onze nederlaag. Ja. Weet je het resterende programma van Feyenoord? Dat weet ik wel, denk ik, ja. Ja, want? Excelsior. Ja. De Excelsior wordt ze kampioen. Nou, ik denk het niet. Nou, ik denk het wel. Dat hangt van de concurrentie af. Ja, oké. Maar PSV heeft volgens mij Utrecht, volgens mij. Ja. Dus dat zie ik wel. En anders Nee, thuis. PSV van Utrecht, want wij hebben Utrecht. Ja, maar anders thuis tegen Go Ahead Eagles. Ja, nee, maar die PSV Sparta uit. PSV Sparta uit. Sparta uit. Ja, dat is Nou ook een lastige. Ja. Dus die Nou wordt- goed, dan thuis kampioen worden tegen Go Ahead Eagles. Ja, Excelsior thuis is ook een beetje thuis, hè. Een paar kilometer. Ja, dat is ook zo. Ja. Dat is ook zo. Ja, het staat allemaal in schril contrast met Cambuur. Want Andor, wanneer valt het doek definitief, denk je? voor Dat zou Cambuur? over 2 weken kunnen tegen FC Utrecht. Door de overwinning van Emmen is het verschil dusdanig dat als Cambuur verliest, dat het dan gebeurd is over 2 weken. Ja. Ja, en Reon, jij volgt alle clubs, de noordelijke clubs voor VI. Groningen, Emmen, Cambuur. Alle clubs, zeg maar. Emmen niet. Groningen Emmen kan niet. weer wel. Ja. En ik zie je na de winterstop ook vaak rondlopen bij Heerenveen. En het resultaat weten we nu ook. Dus overal waar jij komt, Het lekker is boven. het ligt boven. Ja, ik ben het degradatiespook. Dat is mij wel eens, dat is mij wel eens dat zeggen mensen tegen mij. Misschien is het inmiddels ook wel zo. Want overal waar ik kom, breekt de ellende uit. Ja, Dat is Kees de inderdaad Wonder wel- had het over van het spook van RKC. Dat dwarrelt hier nog ergens rond in het Abelense stadion. Maar hij was bedoelt ik. eigenlijk Dat was ik, ja. Boeringa. Maar wat moet jij volgend seizoen als Cambuur degradeert, als Groningen degradeert? Ja, naar het UWV. nee. Dat, Jullie samen. Dan ga je lekker samen. ja. Nou ja. Nee, daar verzinnen we wel weer wat op. Dat komt wel goed. Ja. Ja. Maar heb jij ook kritiek op Kees van Wonderen? Ja, tuurlijk. Als je kijkt, de Heerenveen is best een labiel elftal geworden natuurlijk. De laatste paar weken, maanden. En ik denk dat dat voor een groot deel te maken heeft met dat je Noppert en Van Beek mist. Dat zijn gewoon je leidinggevenden in die organisatie. Alleen hij is zelf natuurlijk ook heel veel gaan schuiven in die ploeg. Ook ongedwongen. Van Amersfoort die kwam. Al-Hadji heeft gespeeld. Nunnally een tijdje gespeeld. Met Olsen is geschoven. Tahiri is zijn plek kwijt geweest. Haai is zijn plek kwijt geweest. Dat hele elftal. Van Ottelen. Van Ottelen, Bruma is veranderd. Dat hele elftal, dat is eigenlijk door elkaar heen gaan bewegen. En het is vaak wel begonnen vanuit een blessure hier of daar. Maar het was op een gegeven moment ook een beetje... als je vroeger jarig was en dan kreeg je speelgoed... dan wil je altijd met je nieuwe speelgoed spelen. En ik had bij Kees van Wonderen af en toe ook een beetje het idee van... ik heb nu Pelle en even kijken hoe dat is met Olsen. En ik heb nu Nunnally, even kijken hoe dat gaat. En er zijn zoveel dingen veranderd. En ook door die blessures van Noppert en Van Beek erbij... dat Heerenveen een beetje labiel is geworden. Dat is een beetje een mes dat aan 2 kanten gesneden heeft. Door die pech van die zware blessures. Maar ook doordat de hele vastigheden die er waren... dat wel heel erg ook vanuit eigen beweging aan het wankelen is gebracht, vind ik. Nou, hou dit Van vast, Beek, Reon. van Beek Hou dit. missen ze natuurlijk wel een tijdje ook, hè?
Ja, vanaf januari. Ja. Vanaf januari in de uitwedstrijd van tegen RKC. Ja. Ja. Nou, hou dit vast, Reon. Dan komen we er Doen straks ongetwijfeld op verder. Gaan we er verder op door. Ik heb een aantal stellingen, jongens. En ik heb een paar korte stellingen. Moet je alleen ja of nee of kiezen. En dan kunnen we er later weer op terugkomen. We beginnen met jou, Andor. Een wedstrijd kijken naar Cambuur is een vorm van ramptoerisme. Zo. Nee, want er waren geen Cambuur-fans afgelopen vrijdag. Oké, nou goed. Reon, Heerenveen moet zo snel mogelijk weer overstappen naar het oude vertrouwde 5-3-2. Nee. Nee. Pascal Bosgaard, je moet kiezen. Sidney van Hooijdonk of Robert Zildriekes? Roberts Ulrikes. Zildriekes. Er zijn meer die keuze maken. Ja, Geert-Jelle de Vries bijvoorbeeld. Ja, Maar goed, ja. je mag het straks uitleggen. Andor, Cambuur had het contract van Pascal Bosgaard moeten verlengen. Hij zit aan tafel, hè? Ja, dat weet ik. Ja. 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 Reon, Saroui wordt de grootste transfer uit de clubgeschiedenis van Heerenveen. Ja. En de laatste is voor Pascal. Ik kan heel goed met de computer omgaan. Ja, Ja? ja. Goed zo. Nou, hoe kan dat? Hoe kan dat? Nee, ja, dat je je, zo handig leert, bent met de je computer? leert wel eens wat bij, hè. Dus, Ja. dus ik ben sinds 1,5 jaar echt wel best wel gedreven met laptops ook inderdaad. Oké, Ik ben geen laptoptrainer, nee. absoluut niet. Integendeel zelfs, want ik vind dat het op het veld moet gebeuren. Maar ik kan er wel aardig mee overweg. Je vindt het ook leuk? Nee, Dat niet. nee. Je doet Nee, het maar met frisse goed. tegenzin. Nou, ik doe het niet met frisse tegenzin, maar het moet gebeuren. Het moet, hè. Beelden moet je natuurlijk op de laptop ook maken. Knippen, plakken, bewerken. Maar ik vind dat het leukste op het veld. Ja, maar als jij straks weggaat, wie gaat het dan overnemen? Ja, Wie gaat het dan doen? Dat is niet mijn pakje aan meer. Nee. Maar je hebt ook niet zoiets van, dan draag ik iets over of zo. Ik wil best Laptop. dingen overdragen. De laptop. Ik zou alleen niet weten aan wie op dit moment. Dus ja. En uiteindelijk is het aan de club. De club moet bepalen wie het gaat doen. En dan zal ik echt wel alles overdragen. Ja, Ja. daar heb ik, alleen ik zou niet op dit moment weten aan wie. Nee, is toch wel frappant, of niet? Nou ja, het is natuurlijk in die zin niet frappant dat mocht er een nieuwe assistent-trainer komen, dat die nog niet bekend is. Maar komt er een nieuwe dat assistent dan? verwacht ik niet, want ik verwacht dat Cambuur doorgaat met Alfsen en Barto. Maar ja, we hebben het En één kan sowieso niet met de computer We omgaan. hebben het er vorige week over gehad dat er één van die twee is die niet heel handig is met computers. En als je dan inderdaad analyses moet maken van tegenstanders, beelden moet bekijken, ja, dan wordt dat wel een dingetje. Want dan blijven er niet veel smaken over. Nee. Nou, succes Martijn Batto. Nou ja, die kan blauw-wit kan hij wel mee stoppen, want die heeft daar geen tijd Martijn voor doet al straks. heel veel ook qua standaard situaties. Aanvallend, verdedigend. Oh jee, Dus ja. Kan dat hij ging, nog, niet, dat ging niet helemaal goed tegen Volendam. Nee, maar goed, dat ligt niet aan Martijn zijn handelen van Martijn. Nee? Martijn kan het mooi uitleggen, goed uitleggen. Alleen ja, goed, jongens moeten het in het veld doen. Dus daar kan je Martijn niet op Het afrekenen. lag aan de onkunde van de speler. Nou, ik wil niet zeggen dat het onkunde is. Het is gewoon een stukje scherpte die jongens missen op dat moment. Dus nee, geen onkunde. Oké. Ik vind het wel mooi dat je die woorden in mijn mond probeert te leggen, maar daar ga ik niet mee, Je niet mee kan in. dat proberen, toch? Je kan het altijd proberen, absoluut. Je bent Ja. hier al eens eerder geweest, Pascal, Ik dus je weet een beetje... ik weet hoe het werkt. Precies. Ja, Ja, ik weet toch? hoe het werkt. Hey, want Cambuur gaat niet met jou verder. Nee. Na 4 jaar komt er een eind aan jouw dienstverband bij Cambuur. Toen dat nieuws naar buiten kwam, had ik een beetje het idee dat jij dat niet echt zag aankomen. Klopt dat? Nou ja, kijk, weet je, op het moment dat je een seizoen dusdanig speelt zoals dit seizoen, dan ga je wel nadenken over, van, ja, mochten we degraderen, dan zal er wel iets gaan veranderen. Een nieuwe trainer is teruggekomen, heeft een assistent meegenomen. Nou ja, dat weet je ook tegenwoordig. Trainers nemen assistenten mee, dus die zullen ook altijd bij elkaar blijven. Nou, dan weet je ook dat je met een Martijn en met mij nog 2 assistenten erbij hebt. Die misschien wel wat te veel zijn, zeg maar, voor een KKD-club. Alhoewel ik misschien wel denk bij mezelf, nou, er is een hoop werk te doen. Want we gaan een divisie lager spelen, alleen het werk blijft hetzelfde. Dus ik had wel zoiets van, ja, ze zullen best wel gaan schuiven, gaan saneren. En ze moeten misschien ook wel financieel gezien. Nou, dan had ik wel het gevoel van, nou, Martijn heeft hier gespeeld. Dan zal ik wel het kind van de rekening worden. Dus ik had er wel een klein beetje rekening mee gehouden. Maar dat komt dan wel in één keer rauw op je dak, toch wel. Ja. Vind jij het logisch dat ze niet met hem verder gaan? Nou, vind ik heel lastig om te zeggen. Want ik weet niet, want we hebben het net over die taakverdeling. Ik weet niet wat Pascal op dagelijkse basis doet. En ik weet niet wat Martijn op dagelijkse basis doet. Ik weet niet hoe Rob Alfle zich daartoe verhoudt. Maar ik denk wel dat 3 assistenten, als je dat gewoon sec bekijkt in de KKD, maar zelfs in de eredivisie voor een kleine club, dat is veel. Als je kijkt naar andere clubs, hoe die dat geregeld hebben, ja, dan is 3 gewoon veel. Dus ja, wat Pascal zegt, die uitleg kan ik wel volgen. Ja,
dat je dan ziet aankomen dat er misschien iemand uit gaat verdwijnen. Dus ja, Ja, 3 is het is veel. waarschijnlijk een financiële reden is dan eraan tot grondslag. Ja, daarom wordt de vraag die jij stelde van over een assistent bijkomt. Ja, dan, als dat gaat gebeuren, dan zou ik mij nog meer genaaid voelen. Ja, dat snap ik wel, ja. Ja. Maar Ja, dat verwacht ik niet hoor. Maar dat Nee. is, stel Ik bedoel, dat... er werd mij als reden opgegeven bezuinigen. Dus ja, dan mag ik aan dat er dus geen assistent bij komt. En dat Het is je schetst het. En op zich bij het aanstellen van Ulte en Alphen had je dit al kunnen uittekenen. We hebben het ook aan deze tafel toe wel besproken. Ja, jij bent in die zin het makkelijkste slachtoffer. Want Alphen inderdaad, het is een vertrouweling van de trainer, van Ulte. Martijn Barto, ja, een clubman. Nou ja, dan blijft er 1 over inderdaad. En dat ben jij. Je bent intussen misschien ook wel een clubman geworden na die 4 jaar. Maar ja, als dan iemand het kind van de rekening moet worden, had je toen al kunnen zien aankomen in die zin van ja, als er iemand weg moet, als er degradatie volgt, dat de kans zo groot zou zijn dat jij dat zou zijn. Had jij dat gevoel toen niet ook al? Nou ja, weet je, kijk, ik heb volgens mij heb ik mezelf 4 jaar lang heb ik me goed ingezet voor de club. Ik heb een aantal malen voor de groep moeten staan, noodgedwongen, omdat Henk ziek werd. Het voor mij naar behoren gedaan. De club altijd positief naar buiten gebracht hebbende. Dus nee, ik had het niet 1000% aanzien komen. Dat Je had je misschien er wel... iets meer loyaliteit verwacht. Ja, misschien wel. Maar goed, weet je, ik zit helemaal niet hier om de club zwart te maken. Absoluut niet, dus daar ga ik ook van weg blijven. Het enige wat ik toen gezegd heb, is de manier waarop het gegaan is. Dat vond ik wel teleurstellend. En dan een club een keuze maakt om niet met mij verder te gaan. Ja, dat is de clubs goed recht. Daar heb ik ook totaal geen moeite mee. En wat Hoe is bedoel dat, je met hoe de is dat manier dan waarop? gedaan? Ja, hoe is dat dan Ah, gegaan? dat hebben jullie toch allemaal in de media wel kunnen lezen? Of gehoord? Maar ja, vertel jij het eens. Nou, maar ik hoef het niet meer te vertellen. Het was een heel kort gesprekje van 5 minuten. Waar het medegedeeld werd. Nou, en dus details hoef ik voor de rest niet te vertellen. Maar ik had het wel op een andere manier zelf gedaan. En ik heb daar uiteraard met Art later nog eventjes over gesproken. Heeft hij mij nog even uitgelegd hoe of wat. Maar goed, ik vond op dat moment niet netjes. Nee. Heeft Cambuur excuus gemaakt? Volgens mij. Ja, natuurlijk doet het me wat. Ik heb er 4 jaar lang heb ik er gezeten. Ik heb elke dag op en neer gereden van Rotterdam naar Leeuwarden. 3 auto's moeten kopen. Misschien is het toch wel de reiskostenvergoeding die je nekt uiteindelijk, Pascal. Ja, maar volgens mij is de reiskostenvergoeding voor de club ook aftrekbaar. Dus wat dat Oh ja, betreft, dat is ook alweer zo. ja, dus nee, ik zou ook niet op de begroting drukken. Maar goed, er zal ergens gesneden moeten worden. Nou, dan ben ik dat. Maar heeft Cambuur slechts de directie excuus gemaakt voor de manier waarop? Want als dat inderdaad zo gegaan is zoals jij schetst, we hebben natuurlijk niet de kant van de directie gehoord, dat in een gesprekje gaat van 5 minuten naar iemand die 4 jaar lang inderdaad loyaal is geweest, is ingestapt, misschien niet per se goed voor zijn eigen carrière. Heeft de club daar excuses voor gemaakt? Of dat niet? Ze staan nog wel steeds achter die manier van handelen. Dat denk ik wel. Dat ze erachter staan. Ja, weet je, kijk, slecht nieuwsgesprek is nooit leuk. Je kan beter een goed nieuwsgesprek hebben, maar kijk, slecht nieuwsgesprekken horen er ook bij. Hè. Dat hebben wij als trainer hebben we ook met een speler. En dan moet je toch met een goed gevoel moet je weg kunnen gaan. En ik ging op dat moment met een heel slecht gevoel weg. De tijd die ik dus opgebouwd heb hier 4 jaar lang. Volgens mij is het de meest succesvolle periode geweest in de historie van de club. Dat was bij mij binnen 5 minuten tijd was dat gedraaid. Was dat ook de reden dat je het zelf naar buiten hebt Ja. gebracht? Want jij was al voordat de club het officieel communiceerde. Ja, op een nette manier. Ja. Dus nogmaals, ik ga ook de club helemaal niet zwart maken. Verre van. Dat het enige wat ik dus zeg is dat ze het niet goed hebben afgehandeld met mij. Of in ieder geval een gesprek gevoerd hebben. En dat zou ik zelf anders gedaan hebben. Maar nogmaals, het is de clubs goed recht om afscheid te nemen van mensen. Ja. Nou, laten we ook even wat mooie punten belichten. Dat dan. zou fijn zijn. Ja, toch? Ja. Ja. Want je hebt het 4 jaar lang van Rotterdam 200 kilometer heen. En dan 's middags weer 200 kilometer terug. 215 inderdaad. 215. Ja. Hoe heb je dat zo volgehouden? Podcast. Ja, Ja, de sportcast, hè? Ja, onder andere. Nee, ik luister veel naar het sportcast. Podcast is heel veel in de auto. En je belt natuurlijk heel veel als je onderweg naar huis bent. Dus nee, ik heb me wel vermaakt. Meezingen in de auto met allerlei soorten muziek. Dus nee, ik heb me prima vermaakt. En af en toe blijf je dan wel eens in Leeuwarden slapen. Dus ja, nee, ik heb het niet als last ervaren. Nee, wat is het meest bekende liedje wat je dan hardop meezingt? Ah nee, dat is zo verschillend. Ik Ja? denk Nederlandstalig. Nederlandstalig sowieso. Dat is wel het leukste, vind ik, om mee te zingen. Dat is ook Ja. het makkelijkste ook. Beetje hazes. Qua tekst onthouden voor mij. Maar nee, dus ik heb me prima vermaakt in de auto. Heel veel Engelbewaarder ook? Engelbewaarden, die hebben we van de week nog Ja. gezongen. Dus nee, dat is prima. Ja, want je bent tegelijk gekomen met Henk de Jong Ja. en met Sander van der Heijden. Ja. Heb je nog een beetje contact met ze? Jazeker. Mis je ze? Ja. Waar merk je dat aan? Aan alles. Kijk, Sander heb ik daarvoor ook al mee samengewerkt bij IJsselmeervogels.
En eigenlijk heb ik toen heb ik Henk een aantal keer ontmoet. En eigenlijk toen Henk hier instapte bij Cambuur, toen belde hij mij op vakantie. En dat hij eigenlijk nog een assistent erbij zocht die een beetje tegenhanger was van Sander en van hem. Die een beetje tegengas durfde te geven. Of ik daar oren naar had. Nou, en toen ben ik gaan praten en eigenlijk binnen 5 minuten was dat rond. Dus, Ja. Heb je vaak tegengas gegeven? ik heb wel altijd benoemd wat ik ervan vind. En of dat tegengas is, dat moet iedereen natuurlijk zelf bepalen. Maar ik heb wel altijd benoemd hoe ik het zie, zeg maar. En uiteindelijk is het aan de trainer om een keuze te maken hoe hij het gaat doen. En dan zal ik erachter staan. Alleen binnen de kamer zal ik echt wel zeggen wat ik ervan vind. Ja. En in hoeverre verschilt jouw zienswijze met die van hun? Want zij zijn vrij aanvallend, hè? Ja, maar dat Jij was ik ook? ook. Ja, jij want ook, ik ja. heb het ook, volgens mij heb ik het toen Henk ook uiteindelijk echt wel ziek werd. Overgenomen, heb ik ook gewoon dezelfde speelstijl die wij eigenlijk 4 jaar geleden ingezet hebben, doorgevoerd. Behalve in november van dit jaar. De laatste wedstrijden voor de winterstop. Toen Ja. zijn jullie naar 5 verdedigers. Ja, dat had ermee te maken met op dat moment Feyenoord ook. We speelden natuurlijk Feyenoord uit en Heerenveen. En ik dacht op dat moment meer kans te maken om vanuit de counter met 2 snelle spitsen tegen Trauner en Hansko te spelen. Om van daaruit zeg maar meer kans te maken op goals. En uiteindelijk ging het bij Feyenoord uit ging het best aardig. Best goed. Moeten we zelf bij 1-0 komen eigenlijk. Alleen, ik denk dat je als trainer altijd wel moet kijken naar een systeem wat eventueel op dat moment passend is voor je elftal. Ja. Wat was het allermooiste moment? Nou, ik heb heel veel mooie momenten meegemaakt. Mag er maar één Sowieso kiezen, de kampioenschappen natuurlijk. Dat is voor mij wel mooi. Nou, PSV natuurlijk thuis. Je kan zeggen allemaal van, dat was een geluksoverwinning. Of dat vind ik echt bullshit. Dat was ook gewoon een terechte overwinning. Toen was Henk ook geschorst. Dus toen was jij ook de man, de trainer. Ja, Henk was op dat moment al ziek natuurlijk. Was dat, Maar was hij op dat moment ziek al. was dat niet de wedstrijd na RKC? Dat was wel naar Dat was na XC. Ja, gelijk. ja. Was hij geschorst. geschorst. inderdaad. Ja, want ik weet nog dat beeld dat hij bovenin het stadion met Fouke Boy op de tribune zat. Klopt, dat was na zijn schorsing inderdaad. Ik zou zeggen dan toch de kampioenschappen. Ja. En jij, wat vond jij een van de mooiste momenten van de afgelopen jaren bij Cambuur? Nou ja, die 2. Dat zijn de absolute hoogtepunten. En dan de tweede vooral omdat je daar als gevolg daarvan ook nog promoveert. Ja. Maar ik vind het wel opmerkelijk, want Pascal die benoemde dat net de meest succesvolle periode uit de clubgeschiedenis zo'n beetje. Als je inderdaad die 9e plaats bij de Eredivisie bijpakt. Ja. Dat is wel heel gauw vergeten inderdaad. Ja, je staat natuurlijk nu op degraderen. Dat moet alleen nog maar gebeuren. Alleen dat is wel gauw vergeten. Als je dan inderdaad kijkt naar 2 kampioenschappen en die 9e plaats. Ja, je pleurt er nu uit. Maar het is wel een bijzondere tijd geweest wat dat betreft. Maar ja, goed, jij volgt de club ook. Het voetbal is ook helemaal weg nu, lijkt het wel. Ja. Nee, dat klopt. Dat is eigenlijk... Ik denk dat de nieuwe trainer, George Otte, die is in eind november is hij aangesteld. En zijn inschatting die hij gemaakt heeft, want hij wilde van Cambuur een vechtmachine maken, zoals Fortuna dat ook is geweest. En ik denk dat hij die conclusie wel later getrokken heeft, van, dat hier niet in zit. En dat je daardoor uit bent gekomen bij een ploeg waar het voetballen de kracht van was. Nou, dat voetbal dat vond ik er eigenlijk al een beetje uit. Dat kon je niet meer vergelijken met de eerste maanden van vorig seizoen. Alleen hij heeft geprobeerd daar echt een verdedigende machine van te maken. Ja, en daar is dit gewoon niet de ploeg voor. Nee. En nu is het eigenlijk geen van beide. Het is nu niet meer de ploeg die het was in de eerste divisie met Henk de Jong en met Pascal. En het is nu ook niet de vechtmachine. Dus het hangt er nu tussenin. Het is eigenlijk geen van beide. Het is een beetje vlees nog vis, het elftal nu. Wat vind jij, Pascal, eigenlijk? Praat hij onzin of heeft hij gelijk? Nou ja, dat we het niet goed doen, dat is een feit. Ja, maar dat het vlees nog vis is? Nou, het is wel magertjes, ja, absoluut. Ja. Maar qua voetbal bijvoorbeeld, de eerste helft van afgelopen vrijdag ook was helemaal niet zo onaardig. Nee. En ook die fase voor Excelsior heb je wedstrijden gehad waarin het voetbal het heel alleen... Ja, Kijk, een ploeg die onderaan staat heeft altijd vertrouwen te weinig. En als je dan tegen Volendam uit gewoon prima speelt, de eerste helft. Dan zeg ik met de nadruk prima, want goed is het niet. En jezelf, zeg maar, dusdanig in de wedstrijd manoeuvreert door een cornerbal weg te geven en uit die cornerbal wordt er gescoord. Ja, dan zakt het moedje natuurlijk weer in de schoenen. En dat zal onbewust zijn bij de jongens. Maar ja, het is wel een feit dat als je onderaan staat, dat gebeurt. Ja. En daar zitten wij gewoon bij. Ja, je hebt deze hele periode meegemaakt. Best wel tumultueuze periode, waarin jij zelf ook een paar keer ervoor hebt gestaan. Hoe goed is deze groep nou eigenlijk? Want jullie hebben die eerste maanden van vorig seizoen een enorme flow gehad. En eigenlijk is het vanaf januari vorig jaar eigenlijk qua resultaten in elkaar gedonderd. Maar hoe kijk jij daarnaar? Wat is hier nou eigenlijk allemaal gebeurd? Nou ja, ik denk dat er een hoop gebeurd is. Niet alleen natuurlijk op het veld, maar ook buiten het veld. We hebben te maken gehad met een aantal zieken. En je kan zeggen, Fouke Boy, daar hou je als ploeg zijn, daar hou je daar natuurlijk wat minder rekening mee op dat moment. Maar dat gaat toch in de kopjes zitten. Henk de Jong, die natuurlijk een aantal keren terug
weer ziek, terug, weer ziek. En dan uiteindelijk zeg maar, echt de keuze moet maken om te stoppen. Ja, dat gaat niet, zeg maar... dat gaat je niet in de koude kleren zitten. Dan ga ik voor de groep staan. Dat heb ik gewoon met alle goede bedoelingen proberen te doen, uiteraard. Ik wist ook dat als er een nieuwe trainer zou komen, moet je weer terug in de rol als assistent. Dus ja, ga jij op dat moment de boel als hoofdtrainer aanpakken, ja, dan is jouw rol als assistent ook daar weer anders. Want dat wordt ook weer een ander verhaal. Nou, dan komt er een nieuwe trainer, is ook weer wennen. Ja, en dan gaat het eigenlijk van heel goed naar steeds wat minder en minder en minder. Heb je wel getwijfeld om eventueel die rol dan over te nemen? Dat je naar voren werd geschoven als hoofdtrainer. Heb je daarover getwijfeld? Zo van, misschien moet ik dit wel niet doen. Misschien moet ik wel gewoon Nee, daar heb ik niet over assistent getwijfeld. blijven? Nee, heb ik niet over getwijfeld. Nee, totaal niet. Nee, want ik vind dat ik... kijk, als de club op dat moment omhoog zit, dan ben ik de eerste die zal zeggen van... Ik steek mijn handen uit de mouwen voor de club en ik doe het. En dan doe ik zo goed mogelijk mijn best. En dat heb ik gedaan. En als er een nieuwe trainer komt, dan zal ik weer een stap terug doen. Ja, En dat heb ik ook gedaan. Geen woorden maar daden. Ja. Breng ons toch weer terug bij Feyenoord. Ja, toch te beveiligd, ja. Voor de kampioen volgende week. Zo is het. Vergeet dat niet. Hè? Nee. Tegen Excelsior. Ja, Toch? En anders een week later. anders een week later. Tegen Go Ahead. Wij zaten, Rayon, afgelopen zaterdag zaten wij naast elkaar in het Abelense Stadion. Heb jij een leuke wedstrijd gezien? Nou, ik vond het wel een spectaculaire wedstrijd. Ja. Dat zeker. Het was een wedstrijd waarin fouten zaten. Er zat goed voetbal in de eerste helft van Heerenveen. Tweede helft wat minder van Heerenveen. Ja, het was een wedstrijd... het was goed en slecht. Het was labiel. Als je als neutraal... met een neutraal oog ernaar gaat kijken, was het best een aardig potje, ja. Ja. Na afloop was dat wel grappig. Ik ging naar de catacombe en daar trof ik Mark Diemers. Die bevestigde trouwens dat hij verschillende keren al een telefoontje heeft gekregen van Etienne Rijnen. Al 3 keer. Alleen, hij hoopt nog altijd op een club uit de subtop. Dus de kans is klein. Zeg maar nihil dat hij volgend jaar in de KKD bij Cambuur gaat voetballen. Nou, dat is leuk voor Emmen om te horen nu. Ja, nee, goed. Ook in Emmen luistert inderdaad naar de podcast. Ja, sorry Emmen. Maar hij wil graag naar de subtop. Dat is niet zo gek. Nee, dat vind ik niet gek, nee. Nee, toch? Hij is toch de man waar alles om draait bij Emmen? Voor zover ik het kan zien wel, ja. Van buitenaf. Nee, precies. En wel grappig, want die Niels Dijkhuizen... Ken je Niels Dijkhuizen? Nee. Dat is niet de broer van Marinus Dijkhuizen... maar dat is de sportcommentator van RTV Drenthe. En die is vrij enthousiast, laat ik het zo omschrijven. Hij is een beetje half supporter. En hij kwam Mark Diemers tegen in de catacombe. En dan zegt Diemers... Hey Niels, gefeliciteerd hè? Dus dat is de speler, niet dan de verslaggever... Ja. Feliciteerd, vind ik mooi. Maar heb jij de wedstrijd ook met stijgende verbazing aanschouwd eigenlijk wat er zich afspeelde op het veld? Want Heerenveen was eigenlijk herenmeester en vervolgens zakt het zo ver terug en dat is eigenlijk niet langer een incident. Nee, want je hebt het tegen RKC was voor het eerst heel duidelijk een paar weken geleden dat ze voor rust echt heer en meester waren en het na rust gewoon volledig weggaven. Je hebt het tegen Volendam, heb je het daarna ook nog gezien, dat liep nog wel goed af en het was nu weer zo. En het was geen incident, maar wat je zegt met stijgende verbazing, omdat ik vond dat Heerenveen echt een goede eerste helft voetbalde, veel kansen bij elkaar gevoetbald. Ook dat komt wel vaker voor, hè? Een goede eerste helft en een dramatische tweede helft. Ja, en op het moment dat die tegenslag komt, echt helemaal in elkaar zakken. En ook niemand die, ook niet op het middenveld, ook niet centraal in de verdediging, die af en toe even een duel pakt, dus even een bal goed wegroeit. Want je had op een gegeven moment die goal van Romani die er dan uit een kluts inviel, die tegen hem aan wordt geschoten en die dan vervolgens die erin vliegt. Maar als je kijkt wat er daarvoor al gebeurt, niemand die het duel een keer pakt, niemand die bal wegroeit, niemand die ertussen staat. Emma kon helemaal, gewoon 4-5 passes, gewoon ongeveer op de kop van de 16, gewoon richting het doelgebied combineren. En dat was wel schrijnend. Herkenbaar wel, Pascal, hè? Nou, het is zeker herkenbaar. Nou ja, absoluut. Ja, maar nogmaals, wij zitten niet in de beste fase van het jaar dus. Nee. Maar er is een oplossing. Althans, Sidney van Hooijdonk heeft de oplossing. Even luisteren. Sidney van Hooijdonk. Ja, ik weet alleen dat we gewoon te lief zijn. Dat er te weinig klootzakken zijn. Ik ook. Ik moet ook meer een klootzak zijn. En met klootzakken kom je uiteindelijk het verst. Met klootzakken kom je altijd het verst. Was jij een klootzak? Ik was zeker een klootzak, ja. Met de hoofdletter K. Ja. Nee, maar ik ben het wel gedeeltelijk met hem eens, absoluut. Ik vind het ook dat we tegenwoordig heel veel lievertjes hebben. Alleen, je mag ook tegenwoordig natuurlijk heel weinig. Alles wordt gefilmd. Iedere actie die je maakt, iedere tackle die je maakt, wordt natuurlijk uitvergroot. Ik vind ook dat die VAR-momenten, die worden, als je die in slow motion afspeelt, zien ze er ook altijd veel heftiger uit dan dat ze in werkelijkheid zijn. Dus ik denk ook wel dat daar ook wel een groot gedeelte in zit. Je kan ook niet heel veel meer. Nee. Vroeger kon je nog eens iemand in zijn rug knijpen. Of op zijn Achillespees staan, maar dat gaat allemaal niet meer. Nee, dat deed jij wel. Dat deed ik wel, ja. Ja. Was dat alles?
Ja. Ja, dat valt nog mee. Ja, nee. Ja, toch, dat valt nog mee. Het is zelfs zo erg dat ik van de week een wedstrijd had en ik mijn knie nu bijna in puin ligt. Dus, Je ja. voetbalt nog? Ja, ik had een wedstrijd met RTL. Oké. Ja, dus en ik was een bal tussenin en ik maak een sliding en ik kom me vol mijn knie tegen zijn knie. We moeten zelf zorgen maken bij Frisian, want daar ga je ook naartoe. toch? Ja, Met de rebellen. zaterdag, Lak Frisia. Ja, Ja, komt, Ja. maar dat is... maar Van Schalbos gaat vraagteken voor treffen. Nee, met zeker Frisian? niet. Oh. Nee? Nee, zeker natuurlijk Staat niet. er gewoon. Nee, vroeger maakten ze schepen van hout en mannen van ijzer. Ah, Kijk, zo, dat is een mooie. Die ken Ja, ik Maar niet. jij voetbalt bij En de tegenwoordig is rebellen. het andersom, hè? Want je voetbalt bij de rebellen? Ja, ook. Ja. Ja. En daar ben jij zeg maar nu de klootzak op het middenveld. Nee, ik sta achterin. Oh, achter. Nee, ik sta echt achterin, want lopen gaat niet meer echt goed. Dus dat, ja. je voetbalt in elk elftal wel wat te verdienen valt, zeg maar. RTL, de rebellen. Met name gezelligheid, ja. Oh ja. Maar nog eventjes over Heerenveen, Rayon. Want Van Wonderen haalde het ook zelf aan afgelopen zaterdag. Dat het spook van RKC hier nog wel eens een beetje ronddwarrelt in het Abelensa stadion. Dat mensen... Nou, laten we anders eerst even luisteren naar Van Wonderen. Kees Van Wonderen. We hebben natuurlijk na de winter, volgens mij kozen we tegen Vitesse voor om even met 5 te spelen. Omdat we de stabiliteit daar wilden. Toen gingen we eraf met 3-1. Toen kwam de kritiek van waarom ga je nou weer terug naar het systeem. Dus volgens mij moet je vasthouden aan de kwaliteiten van de spelers. En je systeem verder ontwikkelen en analyseren waar wij denken dat het aan ligt. En dat is een combinatie van factoren. En vooral het proces blijven volgen. Dus analyseren, trainen, verbeteren, analyseren, nogmaals spelen. Veel analyseren. That's it. Ja, hij gaat eigenlijk in van moet hij weer niet overswitchen naar, of niet, moet hij niet eigenlijk weer switchen naar het 5-3-2 systeem. Ja. Wat vond jij? Jij zei eigenlijk, even luisteren, even kijken. Jij zei nee. Nee, ik helemaal zei niet niet overstappen. Maar dat komt ook omdat ze daar nu niet de spelers voor hebben. Ze hebben achter Bogniewicz en Van Ottel hebben ze alleen nog Bruma. Ja, je hebt 3 centrale verdedigers voor 3 posities dan. Ja, ik denk dat dat te weinig is. Alleen ik denk wel dat het probleem van Heerenveen, het klootzakken gedeelte, daar ben ik het voor een deel mee eens. Maar het is ook een selectie die niet in balans is. Omdat je hebt een jaar lang hebben ze eigenlijk 5-3-2 gespeeld. Eerst onder Tobias en toen onder Van Wonderen. Met Tahiri en Haai daar dan voor. En dat komt prima. Alleen je ziet nu eigenlijk al best wel lang dat als je met 4 verdedigers speelt en met Tahiri en Haie daarvoor staat, dat eigenlijk gewoon te veel voetballers zijn allebei die te weinig in de controle of een keer een duel pakken of eens een keer een tackle neerzetten. Dat die heel verdedigend heel erg kwetsbaar zijn. En wat je ook ziet in die viermansverdediging is dat je met Mats Keulert iemand hebt die continu aanvallend drengt, maar die verdedigend vaak verkeerd staat. Dus je hebt heel veel spelers die, denk ik, wel een positie achter in het elftal kunnen hebben in een 5-mansverdediging, maar in een 4-mansverdediging kwetsbaar zijn. En dat komt, ja, je hebt dan ook nog eens een stuk of 4 nummer 10 eigenlijk. Je hebt Van Amersfoort, je hebt Olsen, je hebt Al-Hadj, je hebt Halilovic. Dus je hebt een selectie die niet in balans is. En je hebt nu een soort halfproduct tussen een selectie voor 4-3-3 en een selectie voor 5-3-2. Ja. Je kunt eigenlijk met deze selectie kun je beide systemen heb je niets dubbel bezet. Dat klopt niet. Dus daar moeten ze echt in de zomer wat naar gaan kijken van ja, wat willen we nou eigenlijk? Op welke manier willen we spelen? Met welke intenties en in welke formatie? En daar die selectie op gaan samenstellen. Want ze zijn nu een tijdje 5-3-2 bezig geweest. In de winter het idee naar 4-3-3 gegaan. En het is nu eigenlijk geen van beide. Ik hoop dat de algemeen directeur daar tijd voor heeft in de zomer. Ja, die krijgt er nog wat klusjes bij. Ja, daarom. Ja, maar ik vind dat echt heel gek. Want je hebt Olsen, een speler waar meer dan $1 miljoen voor is betaald. Die in Zweden bekend stond als een hele goede aanvallende middenvelder. Die is nu rechtsbuiten geworden. Nou, je hebt Halilovic die er al lang rondloopt. Die bijna niet meer aan bod komt. Ja, die viel dan eventjes in afgelopen weekend. Al-Hadj, waarvan ik denk dat je die eigenlijk zou moeten verlengen. Maar dat doen ze niet, omdat ze er te veel hebben. En ze hebben dan Van Amersfoort er in de winter ook nog bijgehaald. Terwijl je eigenlijk al 3 nummers 10 had. Dus je hebt een middenveld wat overloopt van dezelfde types. Maar waarin een beetje de verdedigende balans, een controleur ontbreekt. En dat zie je ook in wedstrijden tegen RKC zie je dat terug. Die wedstrijd tegen Emmen zie je dat terug. En met ze voetballen leuk mee. En je denkt eigenlijk van, we hebben de regie in handen. Maar pas boem, dan valt hij er in één keer in. En dan zijn ze de klus helemaal kwijt. Ja, en ik vind het ook gek dat Bruma heel snel is afgeschreven. Want die heeft toen tegen RKC natuurlijk gewoon een slechte wedstrijd gespeeld. Alleen als je dan nu het verhaal hoort van Sidney van Hooijdonk, van we missen klootzakken. Bruma is zonder hem als klootzak te willen neerzetten. Maar dat is wel echt een winnaar. Hè? Dat is echt iemand die gaat ervoor. En die heeft gewoon een slechte wedstrijd gespeeld. Maar die is gewoon er gelijk afgegooid. Die is toen Van Ottelen, die is er toen ingekomen. En die is nu blijven staan. Alleen als je het over winnaars hebt in je ploeg. Over mensen die weten hoe je dingen over de streep trekt. Ja, dat vind ik wel eentje. En die zitten nu al weken op de bank. Ik begrijp dat niet zo goed. Nee, dus jij zei al, ik heb wel een beetje kritiek op Kees van Wonderen. Kees van Wonderen doet het eigenlijk niet veel beter dan Johnny Jansen. Nou, als je nu naar de resultaten kijkt, dan komt het ongeveer op hetzelfde neer. Dat vind ik wel.
En ik denk dat Kees van Wonderen er zelf behoorlijk mee in zijn maag zit momenteel. Want ja, je wil als trainer toch iets in ontwikkeling zien. En natuurlijk, je hebt soms slechte fases, je hebt goede fases. Alleen Heerenveen heeft een heel vreemd seizoen waarin je die eerste 14 wedstrijden voor het WK, nou ja, gewoon puur naar resultaat gekeken, echt heel goed hebt gepresteerd met die 5-2. En vervolgens zijn ze gaan schuiven met formatie en spelers. En sindsdien is eigenlijk gewoon de opgaande lijn die je als trainer hoopt te zien. En soms kan dat wel eventjes door een dalletje gaan, dat je daarna weer omhoog gaat. Maar die is helemaal weg. Dus ik denk dat Kees van Wonderen zichzelf ook wel zorgen maakt. Ja. Hebben de winteraankopen misschien ook wel een rol in gespeeld? Want inderdaad, een Van Amersfoort moet je inpassen, een Saroui moet je inpassen. Maar dat is het nieuwe speelgoed. Ja, dat is Maar kijk, Saroui. Saroui is gewoon top. Alleen door de aankopen die je hebt gedaan en tegelijkertijd ook nog hebt gezegd, we gaan het ook op een andere manier doen, een ander systeem, plus nog Noppert en Van Beek die wegvielen, heb je eigenlijk het hele fundament dat er lag, heb je eigenlijk deels door pech, maar ook deels door eigen toedoen, ben je daaraan gaan morrelen. En nu heb je eigenlijk iets dat helemaal... Wat je dus zegt is dat ze aankopen gedaan hebben en die aankopen die hebben ze dus niet gericht gehaald naar het systeem. Nee, dat vind ik niet. Want ik vind Pelle van Amersfoort een hele goede middenvelder in de Eredivisie. Alleen ze hadden al 3 nummers 10. Hij heeft natuurlijk wel een kwaliteit die andere nummers 10 minder hadden. Halilovic zou ook een loper kunnen zijn, maar dat is Van Amersfoort natuurlijk maar ik denk als je daar de analyse had gemaakt, dat je had daar beter een nummer 6 kunnen halen. Ja. Waardoor je iemand als Haaien, die eigenlijk gehaald is als opvolger van Veerman, echt als de regisseur, veel meer in zijn kracht kunt gebruiken. Want dat is nu eigenlijk nog de meest verdedigend denkende middenvelder. En dat vind ik weer zonde van zijn kwaliteit eigenlijk. Het sluit aan wat we vorige week ook gezegd hebben. Een type Marten de Roon, dat is wat Heerenveen mist. Een nummer 6, een slot op de deur, een klootzak. Ja. Ja, ben jij wel eens... Woord van de uitzending, hè? Klootzak. Klootzak, ja. Toevallig, Pascal. Dat dat ik hier zit. Ja. Daarom hebben we jou uitgenodigd. Ben je wel eens gedegradeerd eigenlijk? Ja, met ADO? Met ADO Den Haag, ja. Ja, het jaar erop wel gepromoveerd meteen. Ja. Maar nee, ik ben, ik kwam wel halverwege het seizoen. Toen ik van Feyenoord wegging. En toen stonden ze al bijna onderaan. Nou, toen stonden we wel redelijk onderaan, ja. Want met Cambuur, je hebt je er al bij neergelegd? Nou ja, weet je, het is nog 4 wedstrijden. Dat weet ik. En zijn 12 punten? Dus 12 punten? Ja, natuurlijk. En 3 keer 4. Ja, natuurlijk. Ja, ik zit te denken, maar 12 punten. We hebben er nu ook 8, dus... Ja. Het is nog te doen. Ja. Wat is te doen? In theorie? In theorie, is het te doen, absoluut. Ja, oké, nou goed. Deze vraag ga ik ook niet aan jou moeten stellen. Nee, weet je, kijk, je kan zeggen van het is niet te doen meer, maar dan ga je het neerleggen. Ja, leuk voor de mensen ook om te horen. Nee, dat is totaal niet. Kijk, zolang er een kans is, moet je ervoor gaan. Ja. Toch merk ik wel dat de kritiek aanswelt. Met name richting George Ulte. Merk jij dat ook? Ja. Ja, het riool van Twitter, zoals onze collega Geert dat dan zegt. Als je dat open trekt, dan zijn er behoorlijk wat supporters die vinden dat Ulte niet bij Cambuur past. En wat vind jij? Nou ja, ik vind dat... kijk, Ulte is natuurlijk deels verantwoordelijk voor de situatie waar Cambuur nu in zit. Maar deels, want Ulte die werkt met de selectie die is samengesteld voordat hij kwam. Er zijn een aantal spelers in de winterstop gehaald, waarbij je kunt zeggen, is de winterse transferperiode de meest ideale transferperiode om spelers te halen. Dan kom je toch vaak repareren. Ja, kom je vaak bij de gokjes uit, de Mahis van deze wereld, die nog lang niet fit zijn. Ik zie wel dat er voetballend een opleving is geweest waarin het een fase beter was. Die fase van AZ uit, Eagles thuis, PSV thuis, uit, sorry. Alleen dat het dan vervolgens helemaal inzakt, dat zit hem in de mentaliteit bij de spelers. En natuurlijk, dat is kritiek aan het adres van Ulte, die dat er niet in heeft gekregen. Maar ik vind het te vroeg om hem af te schrijven. Ik zou zeggen, geef hem de kans. Laat hem samen met Etienne Rijnen een selectie bouwen. Ja, en sta je dan volgend jaar na 15 wedstrijden op de 9e plek, ja, dan mag je hem afrekenen. En ik vind dat je hem die tijd moet gunnen. Maar tegelijkertijd realiseer ik me ook dat de voetbalwereld vaak niet zo werkt. Nou denk ik wel dat Cambuur een directie heeft, een leiding die niet zich laten regeren door het opportunisme. En die Ulte ook aan zijn contract zullen houden. Dus ik vind dat je mag hem er deels op afrekenen. En hij heeft absoluut dingen gedaan die beter hadden gemoeten. Maar ik zou zeggen, geef hem de kans volgend seizoen om een nieuwe selectie te bouwen. Ja, maar eigenlijk als je kijkt naar... vanaf het moment dat Henk de Jong voor het eerst is weggevallen. Dan heeft Pascal het met Martijn Barto een tijd overgenomen. Dennis Haar is gekomen. Toen heeft Henk het weer een tijdje gedaan. Nou, toen nog een paar wedstrijden Pascal en Martijn. Er zijn eigenlijk 4 verschillende trainers geweest.
of periodes van trainers. Maar eigenlijk is het toch al meer dan een jaar qua resultaat gewoon echt flink onder de maat. Ja, Dus vorige tweede seizoen zelf 2 overwinningen. Nou ja, daarom. Dus ik verbaas me er af en toe zelf ook wel een beetje over. En ik vind, wat ik net ook zei, ik heb het idee dat de mismatch er een beetje op dit moment in zit. Dat George Oté dacht dat hij met een soort resultaatvoetbal Cambuur voor de Eredivisie kunnen behouden. En dat hij gaandeweg tot de conclusie is gekomen, oh ja, dat zit gewoon niet in deze groep. Dus je hebt gewoon een groep en een trainer, die zijn ook niet op elkaar samengesteld. Die zijn natuurlijk tussendoor zijn ze samengekomen. En daar is geen match. Alleen, ik denk als je gewoon puur... Het is ook een kwaliteitsverhaal, want je hebt eigenlijk gewoon 4 verschillende trainers. Nou, Pascal heeft een tijd gedaan met Martijn Barto, Dennis Haag heeft het gedaan, Henk de Jong heeft het nog een periode gedaan en Ulte nu. Ja, en het komt er allemaal niet uit. Dus dan kun je nu wel zeggen van, op het riool van Twitter, ja, gooi er een nieuwe trainer voor. Maar als 4 trainers gedurende meer dan een jaar het er niet uit hebben gehaald, ja, dan gaat de 5e denk ik ook niet doen. Kijk, en wat je wel ziet is natuurlijk die chemie. En daar heb ik Ulte laatst ook naar gevraagd. Is die chemie er nog tussen de selectie en tussen de technische staf en tussen de trainer? Want ja, je ziet wel dat dingen die Ulte ook benoemt voor wedstrijden, dat die vervolgens Excelsior, Twente eerste helft, ja, dat het tegenovergestelde gebeurt. Dus je kunt best vraagtekens zetten bij of die chemie tussen deze selectie en deze trainer er is. Maar in hoeverre kun je dat de trainer aanrekenen? Want dat is inderdaad al een proces wat al heel lang gaande is. En Ulte heeft daar nog geprobeerd iets van te maken. Nou ja, dat is hem niet gelukt. Ja. Het is de hamvraag eigenlijk. Pascal, daar kan jij het beste antwoord op geven. Is de chemie er nog tussen de trainer en de spelers? Volgens mij wel. Ja, wat wil je daarop zeggen? Nou, gewoon het eerlijke antwoord. Nou, ik zeg toch volgens mij wel. Ja. Dus ik heb geen idee. Nogmaals, je zit niet in een goede fase. En wie er ook verantwoordelijk voor is, denk dat iedereen er verantwoordelijk voor is binnen de club. Mm-hmm. Ik denk dat je echt een probleem had gehad als je nu en een trainer met een doorlopend contract had gehad en een selectie met allemaal doorlopende contracten. Dan had je echt een probleem gehad. Want dan had je nu na deze degradatie echt moeten gaan kiezen van of we gaan verder met deze trainer en we gaan dus echt bezemen in die selectie met doorlopende contracten, wat heel moeilijk is. Dan was het echt een of-of verhaal geworden. Maar je zit nu in een selectie waarin eigenlijk gewoon 3/4 van de contracten aflopen of gehuurd zijn. En je hebt een trainer die doorloopt. Ja, ik denk dat je gewoon dat je het jezelf heel moeilijk gaat maken, onnodig moeilijk gaat maken door aan beide kanten te gaan snijden. Ik denk dat je gewoon een nieuwe TD, de trainer die er nu is, je gaat er wat van maken. Ja, ik heb ook wel eens gehoord van, Cambuur had eerder door moeten selecteren. Hè? Eerder afscheid moeten nemen van bepaalde spelers. Hoe kijk jij er tegenaan? Nou ja, kijk, dat binnen de club niet goed gegaan is, dat is denk ik wel een feit. Ik denk dat je inderdaad had moeten kijken naar 2 kampioenschappen, 9e. Historisch hoog geëindigd voor Cambuur zijnde. Ja, dan moet je wel kijken naar het doorselecteren. Want dan weet je ook, het eerste jaar is fantastisch. Hè? Eerste jaar Eredivisie, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Je bent onbekend. En daardoor eindig je ook heel hoog. En dan moet je kijken naar van, waar kunnen we onszelf verbeteren. En dat hebben ze dus niet gedaan. Nee, Cambuur moet zich alweer richten op... Dus ik denk dat op de vraag over Sjors, ik denk dat het voor Sjors ideaal is dat eigenlijk 80% van de groep afloopt. En dat hij samen met Etienne kan gaan bouwen aan een elftal waar hij misschien wel meer vertrouwen in heeft op dat moment. Ja. Wat is jouw indruk van Sjors en hoe hij werkt? Sjors is heel gedreven. Stuurt mails midden in de nacht met planningen. Beantwoord je die dan ook? Nee. Ik beantwoord heel soms eens een mail. Maar nee, heel gedreven. Robbie Alphen beantwoordt ze niet, hè? Nee. Maar goed, die kan niet met de computer ophalen. Waarvoor verstuurt hij de mails dan? Dat is gewoon de hele staf, die leest gewoon... Weet je, kijk, hij bereidt alles op en top voor. En dat is misschien ook wel zijn valkuil, denk ik. Ik denk dat hij te veel voorbereidt. En dan bedoel ik meer in de zin dat hij echt eigenlijk alles wil voorbereiden. Dus dan, er is weinig ruimte, bij wijze van spreken, voor de rest om daarin te horen, zeg maar. Dus ik denk dat het voor hem heel mooi zou zijn als hij vanaf volgend jaar ook kan kijken om meer mensen erbij te betrekken. Ook eens een keer een hele training weggeeft. In plaats van bijvoorbeeld losse onderdelen. Om dan van daaruit zeg maar, meer je staf aan het werk te zetten ook op dat moment. Ja, is dat ook iets, Pascal? Want jij zegt van hij bereidt heel veel voor en dat kan ook zijn valkuil zijn. Is dat ook, als je dat naar tactische plannen kijkt? Of heb jij het dan vooral over in relatie tot de samenwerking met zijn staf? Nee, eigenlijk op alles. Ja. Want dan is de overgang van Henk de Jong naar hem toch ook heel groot. Want Henk gaf juist heel veel vrijheid nog, ook in de ploeg zelf. Dan is die overgang gigantisch. Dat is zeker zo. Maar ik denk dat dat er geen betere trainer is in het voorbereiden van trainingen en wedstrijden.
in beelden en dergelijke, in trainingen en oefenvormen. Dus wat dat betreft kan denk ik iedereen daarvan van leren. Alleen... Henk ook. Nou, maar Henk is natuurlijk een ander type. Dus iedere trainer heeft natuurlijk een eigen een bepaalde werkwijze. Ik zit daar een beetje tussenin. Ik heb heel veel, denk ik, van Henk geleerd. Echt heel veel. Van hoe je dingen op het veld moet doen. En Sjors is meer van heel veel dingen op de laptop doen en presentaties geven. En eigenlijk alles benoemen wat er kan gebeuren. En daardoor is er minder voor ons, zeg maar, op tactisch gebied op het veld te doen, zeg maar. En dus dat zou ik hem wel willen meegeven. En dat heb ik hem ook wel eens tegen hem gezegd. Dat ik me best wel zorgen maak voor hem over volgend jaar. Hè. Als dus iemand wegvalt, krijgt hij dat pakketje wat ik doe, krijgt hij er ook nog eens bij. Dus ja, hij doet al zoveel. Hij zit soms tot 3 uur 's nachts te werken. Nou is het wel een nachtmens, heb ik begrepen. Het is geen ochtendmens, maar echt een nachtmens. Dus hij werkt gewoon ook heel veel tot echt in de late uurtjes. En als hij dat er ook nog eens bij krijgt, dan maak ik me daar voor hem wel heel veel zorgen om. Ja, Cambuur richt zich op de toekomst. Jij moet je ook richten op de toekomst. Ja. Ja, weet je wat je gaat doen? UWV. UWV? Ja. Samen met Rayon. Nee, ik heb nog helemaal niks wat dat betreft. Nee. Wat zijn je ambities? Nou, ik wil uiteraard het trainingsvak inblijven. En ik wil mezelf verder ontwikkelen als trainer. Het zij als assistent ergens nog. Het zij misschien als hoofdtrainer in een tweede divisieclub. Alleen ja, goed, ik heb afgelopen jaar ook een aantal clubs afgewezen. Omdat ik het bij Cambuur heel erg naar mijn zin had. Noem ze wat namen, dat is altijd leuk. Nee, dat is niet relevant nu. Het zijn in ieder geval clubs in de KKD, ook tweede divisieclubs. Om als hoofdtrainer aan de slag te gaan. Alleen ik heb het bij Cambuur heel erg naar mijn zin. Dus die heb ik afgewezen afgelopen seizoen. Is er een kans dat ze weer terugkomen? Nou, dat denk ik niet. Want wie zit er nu? Dan kunnen we het even uitplaatsen. Die zijn voorzien. Die zijn voorzien. Ja. Nee, dus dat is voor mij is het wel jammer natuurlijk dat ik het allemaal heb afgewezen, uiteraard. Als ik dit had geweten van tevoren, dan had ik dat natuurlijk niet gedaan. Nee. De zaak ook weggedaan, omdat ik er ook gewoon weinig tijd voor had. Dus ook die escape rooms. Ook die heb ik weggedaan. Ja. Ja, dus nu heb ik echt eigenlijk... Maar je hebt nu rentenieren dan? Nu. Nou ja, als het kan, zou het fantastisch zijn, maar... Nee, maakt je vrouw haar zorgen dat jij zoveel thuis gaat zijn dan straks? Ja, maar ik kan je verzekeren, ik ben geen thuiszitten. Dus ik ga echt wat doen. En anders ga ik weer bij de politie of zo, joh. Ik zie het wel. Ja, maar de KKD, je zou ook wel weer in de KKD aan de slag willen. Ja, waarom niet? Ook als assistent? Ja hoor. Ja, ik voel me nergens te groot voor. Ik denk dat het ook wel bewezen heb de afgelopen jaren dat ik het heb overgenomen. Weer teruggegaan in mijn eigen rol, in mijn eigen rol, zeg maar. Weer over moeten nemen, weer teruggegaan. Nooit een commentaar ergens op gegeven. Dus wat dat betreft kan ik me wel recht in de spiegel aankijken. Dat ik denk van, nou, ik heb er alles aan gedaan. Ja, nog één dingetje, want je zei net bij de politie. Ja. Meer blauw op straat? Ik heb, voor ik bij Cambuur kwam, heb ik gesolliciteerd bij de politie. Ja, toen was ik wel een beetje klaar met de voetballerij. En toen was ik eigenlijk ver in die procedure. Ja. En toen belde Henk uiteindelijk. Als ik niks heb, dan ga je gewoon naar de politie. Dan ga ik dat politie wat doen. Rotterdam. Ja, misschien ESPN ook nog gevraagd om analistenwerk te doen. Dus dat is ook misschien wel leuk, maar mijn hart ligt uiteraard... Lekker snabbel is dat. Mijn hart ligt in ieder geval op het voetbalveld. Dan kun je goed verdienen, schijnt. Ja, en je hebt de looks hè, voor de ESPN. Dat zeggen ze vaak. Die kunnen we een klootzak gebruiken, denk ik. Hey, jongens, dat brengt ons bij onze nieuwe rubriek. Praat bij de koffieautomaat. Ja, praat bij de koffieautomaat. Een beetje juice, hè? Een beetje leuke dingen. Ik weet wel, de hoofdredactie die houdt de adem in bij deze rubriek. Want we zijn op de vingers getikt en het moet allemaal wat inhoudelijker. Maar presentator Erik Enema, die is bij de garage geweest. Ja. Ja, en zijn monteur die luistert ook geregeld naar de podcast. Oké. Maar heb jij nog wat laatste juice? Ja, jawel. Nou, vertel. Het moest inhoudelijker. Dus, ja, het moest inhoudelijk. Dan vraag je het wel aan de verkeerde, denk ik. Oh ja? Ik heb beter aan jou vragen. Nee, dan ga je dankjewel, Rick. We bevinden ons natuurlijk in het weekend ook wel op de amateurvelden. Wesley Sneijder, afgelopen weekend zijn hamstring verrekt. Ah, die was in Buitenpost. Ja, hij was in Buitenpost. Daar is een opstootje geweest. Dat is allemaal best wel ernstig. Er is iemand gewond geraakt van Buitenpost bij een vechtpartij. Maar Wesley Sneijder, die zit bij een club, DHSC in Utrecht. Die speelde tegen Buitenpost. Nou ja, daar ontstond dus die vechtpartij. Dus Wesley Sneijder die klimt over het hek bij Buitenpost. En die wil het veld op sprinten. Glijdt uit, hamstring verrekt. Ach, maar verrekt, niet afgescheurd. Niet afgescheurd. En zijn er ook beelden van? Er zijn wel beelden van dat hij op het veld staat. Maar niet dat hij uitglijdt en
dat hij zijn hamstring verrekt. En laat ik erbij zeggen, voordat je weer verkeerde dingen in de wereld krijgt, hij heeft geen rol gespeeld bij die vechtpartij. Dat niet. Doutzen Kroes trouwens, ken je Doutzen Kroes? Ja, zeker. Heeft daar huis verkocht in Oostermeer. Oké. Ja, Ja, Oostermeer ken ik dan niet, maar... Nee, maar goed. Jestermar, ken je dat wel? Jestermar ken ik Dat wel. ken je dan weer wel. Voor €288.000 had ze hem Dat is verkocht. geen geld. Nee, ze had hem gekocht voor Daar heb je in 360. Rotterdam helemaal niks voor. Kamertje. Ja, En Anneke Dauma, die ken je ook. ja, dat is van het Woonskip. Van Booskip. Ja, zeker, Die is ja. aan de kapper geweest. Die heeft Oh. nou blonde lokjes. Nou ja, goed. Ze moeten zelf nog wel een beetje... En ook daar zijn foto's van? Nee, er zijn geen foto's Oké. van. En nog wat anders, want het past misschien ook wel een beetje in deze rubriek. Want 3 weken geleden is Bokito overleden. Jullie, toch een beetje het beeld, het boegbeeld van Rotterdam. Boegbeeld van Diergaarde Blijdorp. Van Blijdorp. Ja. En nou, die kennen we natuurlijk allemaal, die is landelijk bekend. Maar ik hoorde dat jouw vrouw toen ook in de dierentuin was. Klopt dat? Dat klopt inderdaad. Toen die ontsnapt was. Ja, die is wereldnieuws geweest op CNN. Ja, die heeft, Jouw vrouw of Bokito? beide. Nee, die heeft inderdaad, die was toen onze eerste geboren werd, een abonnement op de dierentuin. En zij was daar op het moment dat die aap dus ontsnapte. En ze liep een hoek om en toen zag ze die aap inderdaad aankomen rennen. Die is omgekeerd. Sorry dat ik moet lachen. Ja, nee, het is heel ernstig. Ja, nou ja. En die, als je de foto's kun je googlen. Ja. Maar toen is ze omgekeerd gaan rennen. En toen voelde ze de grond echt trillen. Ja. En uiteindelijk zijn we onder een picknickbankje gedoken. En die aap kwijt geweest te zijn. En eigenlijk zijn er toen foto's gemaakt blijkbaar. En s'avonds laatst heeft ze dus gemerkt op Shownieuws en CNN dat die aap echt op 1 meter achter haar gezeten heeft aan die picknicktafel. Ja. Ja, echt. Bizar verhaal. Ja. Dus ik had de volgende dag een apenpakje gekocht. In de slaapkamer of gewoon... Nee, Voor de benaderbar, denk ik. Nee. Hoe is er in Huizenbosgaard gereageerd op het overlijden van Bokito? Deze volgens Nou ja, daar ben ik heel veel voor gebeld uiteraard. Maar dat heb ik uiteraard geen... dat is... Echt, dan gaan media jou bellen. Je hebt je echt benaderd? Oh, oké. Ja, maar je hebt gewacht voor de podcast. Ja. Voor praat bij de koffieautomaat. Ja, voor praat bij de koffieautomaat. Voor de nieuwe rubriek. Ja. Ja, nee, dus dat was, die was wereldnieuws toen de tijd, ja. Ja. Heb jij nog wat gehoord? Voor de rest wat juice, wat leuke roddels. Als je me had voorbereid, dan had ik er iets misschien wel Had je iets geweten? Kunnen bedenken, maar... Nee, Rayon ook niet? Nee, sorry. Ik zie dat jij ook niet, dat jij niet helemaal overtuigd bent van deze rubriek. Nee. Nee, als dit de inhoudelijke variant is, vraag ik me af wat jullie hiervoor gedaan hebben. Ja, en wie is met deze rubriek gekomen dan? Ja, dat... Zal ik nog eentje Geert? doen van amateurvelden? Ja, Geert Vertuinen. Ja, Geert Vertuinen. Ja. Er was paniek afgelopen zaterdag op de voetbalvelden van Bolsward. Je begint al te lachen. De kraken natuurlijk in de derde klasse A. SC Bolsward, Heerenveense Boys, de nummers 1 en 2. De wedstrijd zou bepalend kunnen zijn in de titelstrijd. Maar de shirtjes van Bolsward, de rugnummers, daar is iets misgegaan bij het wassen. Dus de rugnummers, toen ze uit de wasmachine kwamen, niet helemaal drogen. Dus nog eventjes in het drogen. Dus die shirt. Maar toen zijn die rugnummers dus op een of andere miraculeuze manier gekrompen. Ja. Waardoor ze niet helemaal goed meer te zien waren. Dus vrijdag paniek in Bolsward. Bij diegene die ze gewassen heeft. Ik zal geen namen noemen, maar het is een collega van de Leeuwardenkrant. Wie is het dan? Marissa? Marissa uit Bolsward. Die heeft ze dus niet goed uiteindelijk. Dus paniek, Bolsward, voor de topper. Uiteindelijk, ik zag een foto van de Leeuwardenkrant. De rugnummers waren uiteindelijk gewoon goed te zien. Maar goed, Dus het dus is allemaal met een sisser mag ik nog afgelopen. een klein verhaal vertellen? Ja, klein verhaal. Als ik de tijd voor heb. Hè. Ik weet niet hoe we zitten in die sportcast hier. Maar wij hebben ooit een keer met Utrecht een wedstrijd gespeeld, NEC uit. En ik weet niet of jullie ooit wel eens in het oude stadion geweest zijn van NEC met die Sintelbaan. Ja, wel zeker, ja. Wij speelden daar met Utrecht en we hadden de verkeerde tenues mee. NEC speelde in het rood en Utrecht ook in het rood. Ja. En wij speelden uit. Verkeerde tenues mee. Hebben wij vanuit de supporters allemaal shirtjes, allemaal uitshirtjes vanuit het vak moeten halen. En hebben wij in die shirts moeten voetballen. Maar daar waren dus geen rugnummers op. En wij hebben dus voor de wedstrijd, met tape, rugnummers moeten maken op die shirts. Maar jullie hebben gewoon aan de supporters gevraagd van jongens, mag ik misschien jouw shirtje even lenen? Ja, de een stonk naar de wiet, de ander naar de bier. Ja. Maar we wonnen wel, dus dat... Wel een goed verhaal. Ja, dat is een goed verhaal. Ja, goed verhaal. Ja. Had je nog gehoord van Siep van de Ploeg? Siep van de Kast? Nee, Siep van de Ploeg. Nee? Nee, doen we dat volgende week. Want we moeten door. Want jij zei dat Saroui, dat wordt misschien wel de grootste transfer aller tijden voor Heerenveen. Op dit moment is dat Afonso Alves. Ja. Ging volgens mij voor 18 miljoen ging hij naar Middlesbrough.
Dit wordt Sarawi Ja, wordt had jij 20. vergist, denk ik. Wordt, 20 Nou ja, plus. ik heb het optimistisch ingeschat. Nee, Ja, maar soms vergist. als je kijkt naar Sar, 12 miljoen. Ejuke is 12 miljoen. Ik vind Sarawi gewoon puur qua voetbaltalent. En als je kijkt de lijn die hij inzet, als hij die blijft doorzetten. Ik vind hem echt meer hebben dan Ejuke en dan Sar. Dus ik vind echt dat dit voor Heerenveen... Misschien 18 miljoen is een optimistische schatting. Als ik het nu zo hoor, denk ik van oei, ik heb hem hoog ingezet. Nee, maar ik vind het echt nog qua speler die qua categorie, qua talent, hoger zit dan Sar en hoger dan Ejuke. Wat vind jij van Sarawi? Ik een goede speler. Ja, beter dan Maar ik vind sowieso bij Heerenveen een aantal goede spelers ook zitten. Dus, Noem nog eens een paar. ik vind Sidney Verhooydonk, die is op dit moment natuurlijk topscorer. Doet het hartstikke goed. Toch koos jij voor Ulrikes. Ja, maar Sidney van Hooydonk is wel een jongen die... Ik kies voor Ulrikes omdat ik vind dat hij ook gewoon heel goed is. Hij zit op dit moment wel in een wat mindere fase. Hè, wij hebben Lange Björn, fase dan. een wat langere fase. Nou goed, hij maakt wel bij zijn nationale elftal een fantastische goal. Ja. Ongelooflijk. En bij ons ja. wat minder. En ik moet wel zeggen, hij heeft de afgelopen weken op het trainingsveld echt wel weer laten zien dat hij wel weer eraan zit te komen. Dus... Maar een echte spits wordt altijd beoordeeld op doelpunten. Op doelpunten, En Van ja. Hooijdonk, die heeft er nou inclusief beker 18 in liggen. ja. En help me eventjes, Ulrikes. Ik hoef je Met niet, beker? hoef ik je niet te helpen of wel? Maar ik Je vind had een bijnaam toch voor Rodriguez Ja. laatst. Oh ja, 0-3. Nee, maar dus ik kies hem. Ik kies nog. Ja, uiteraard kies ik voor Ulrikes. Maar ik vind. Maar gewoon omdat Van hij Hooijdonk- onder contact staat Van bekend. Hooijdonk vind ik absoluut een hele goede speler. In hoeverre zit hij echt dichter bij Johnson? Want Johnson die is natuurlijk als een komeet van start gegaan. Hele goede wedstrijden. Maar ja, nou merk je, hij heeft een jaar niet gespeeld. Hij speelt nu langere tijd. Het zakt allemaal wat in. In hoeverre komen die twee dichter bij Ja, die elkaar? zakt er bij Cambuur niet in. Nou ja, dat is Ja. waar. Er zijn weinig die hun... Ik vind Ja, er zijn Van weinig die- Kaam vind ik een van de Ja, weinigen Daniel die- is een hele goede speler. Navarone haalt wel redelijk niveau. Maar Ulrikes zit denk ik vlak achter Björn. Ik Ja. vind Ulrikes wel een speler die volgend jaar in de KKD er ook zo'n 20 kan maken. Dat vind ik echt... daar zit zoveel meer in. Als je naar het vorige seizoen kijkt. Het is een beetje een mysterie dit jaar natuurlijk geworden hoe dat nou kan. Maar als je nou gewoon volgend jaar in die KKD gewoon gaat spelen bij de bovenste plaatsen. Is het echt een spits die er gewoon Ja, en 20, dat moet je 25 dus ook kan maar maken. afwachten. Je moet je afvragen inderdaad, wat wordt het budget? Ja, dat is waar. Ik hoorde trouwens dat Rajiv van La Parra had zichzelf ook nog aangeboden bij Cambuur van de winter. Ik heb geen idee. Nee? Was het dat geweest? Van La Parra had zich ook nog aangeboden bij Emmen, meende ik. Voetbal nou bij Almere City. Ja, maar ik denk dat je op zich... Ja, ik vind voor beter. Ik ook. Nou ja, zijn we daarover uit. Ja. Goed zo. Nog één dingetje. Ken jij Jan Siersma Jan Siegsma ken ik zeker. van Bidaat? Ja, qua naam hoor. Ik ken hem niet persoonlijk, maar... Nee, maar die doet hartstikke goed natuurlijk met AZ onder de 19 is. Hè? Die speelt maandagavond in de finale van de Youth League. Ik denk dat jullie nog 1 jaar samen hebben gewerkt. Hij is in 2020 naar AZ gegaan, of samen hebben gewerkt. Toen werkte hij in de jeugdopleiding bij Cambuur. En toen in 2020 zou hij de belofte van Cambuur gaan doen. Maar goed, toen kwam AZ. Ja, jij hebt hem gebeld. Ja, want zij spelen de finale dus van de Youth League. Hajduk Split. Hij doet split, altijd lastig. Ja, uit. Ja, vooral. Ja, dat Spelen in Zwitserland. Maar die nemen dus gewoon 15.000 tot 20.000 fans mee hè, voor een jeugdwedstrijd. Hij doet split. Dus dat vond ik wel mooi om te horen. Maar het is nog nooit eerder gepresteerd dat een Nederlandse club überhaupt de finale van die Youth League heeft gehaald. Nou ja, AZ heeft dat nu gedaan. Afgelopen vrijdag gewonnen van Sporting Portugal. En je hebt nieuws over Jan Siersma. Ja, nieuws. Het moet wel zeggen, het is niet de primeur. Want het, Koffiepraat? Nee, dit is geen roddel. Dit Echt is geen nieuws, hè? nieuws. Echt Dit nieuws. is echt inhoudelijk. Want wij zijn naast dat we zo nu en dan een beetje... Zijn we ook echt heel inhoudelijk, Pascal. Dat weet je natuurlijk. Maar hij wordt volgend seizoen trainer in het betaalde voetbal bij Jong AZ. Zullen we even luisteren naar Jan Siersma? Ja. We zijn daarover in gesprek. Alleen ik ga nog net tekenen. Maar het leidt wel in de lijn de verwachting dat ik die stap maak ging. Ja. Wat moet er dan nog gebeuren? Mast die een diploma helje en dan is het in principe clear? Ik mag mijn diploma inderdaad nog helje. En mijn contract is vaak zijn als die handtekening zetten moest. Maar er zat dichtbij weer de rol bij, dus dat moet goed komen. Ik vind het geweldig dat die club zeg maar, zich houdt om wat ze mij nu afsprutsen in. En ik vind het een logische en echt ideale stap om volgend jaar mijn eerste stappen te zetten in betaalde voetbal als hoofdtrainer. Kwestie van Tiert, ook die Sayer. Ja, dat is een kwestie van tier, dat klopt. Jan Siersma, volgend jaar trainer van Jong AZ. Mooi. Het is mooi toch, dat AZ die jonge jongens zo de kans geeft. Nou ja, ik denk sowieso dat een hoop Friese trainers het heel goed doen in het betaalde voetbal. Arne natuurlijk, die het fantastisch doet. Dat vind je ook een Fries. Arne Nou Slot. ja, goed, hij heeft natuurlijk bij Cambuur natuurlijk jarenlang gewerkt. Dus dan ben je wel, vind ik wel, wat verfriest. Ja, jij bent ook een Fries geworden. Nou, ik spreek redelijk wat Friese woorden. Ja. Ik kon het goed verstaan. Dus jij ik kan het alleen niet echt praten, maar ik kan het redelijk verstaan. Dus deze hele podcast toch weer in het Nederlands. Maar Ja, dat ik was ook in het Fries ik was ook aan het meelezen van je autocue in het begin. Dus ik denk, nou, doet hij het nou voorlezen of doet hij het uit zijn hoofd? Maar Nee, ik kon het meelezen. Ik kan een stukje voorlezen. Kijk, even kijken. Hier, pak het maar.
Nee, maar dit heb je al voorgelezen. En toch gewoon Ik nog kan, een het, ik keertje kan dan? het wel. Nee, Nou? ik dit ook fluitconcert. Een Ja, dat is fluitconcert mooi. Ja. in het Abelense-stadion. Ja. Niet. Ja. Niet? Dat is Russisch, Ja, hè? niet, Dat ja. is Russisch. Dat is waar. Niet. Ja. Maar goed. Maar niet alle Friese trainers doen het goed, hè? Want? Nou, Dennis van der Ree vinden we toch ook wel een beetje Fries. Oh, is ook een Fries? Nou ja, Dennis die, is een Rotterdammer in hart en nieren. die is zo vervriest. Die, Nee, klopt. Maar Dennis, blauw-wit maar ook en- daarin, wat is het materiaal? Hij heeft de Eipers ook voor de leeuwen gegooid, hè? Nou, dat bedoelde ik dat dus is, net ook te zeggen bij jou. Want je neemt, en dat zie je dus aan Dennis van der Ree, Ja. je neemt wel een risico ook met het oog op je eigen ja, maar carrière. goed, aan de andere kant, soms moet je wel eens risico durven nemen als voetbaltrainer. En ik denk dat Dennis het gewoon prima gedaan heeft. En dat het dan voor hem nu op dit moment gewoon minder uitpakt. Ja, dat is heel sneu. Maar hij heeft het wel gedaan. En dat is ook gewoon kan ook zo'n beetje afnemen. Zo is het. Jongens, we zijn aan het einde van deze podcast. Ik heb nog 3 overwegingen voor jou om, Oké, om de 3. week mee in te gaan. Om het lastig te maken. En, Precies. en Ja? we mogen er niet op terugkomen. Nee, je moet kiezen en we komen er niet op terug. Mooi, dat kan niet meer. De tijd is om. Ja, precies. En als ik lang blijf praten, dan is de tijd sowieso om. Daar komt hij, hè? Ben je er klaar voor? Ja. Feyenoord of Cambuur? Feyenoord. Feyenoord. Een whiteboard of een tablet? Whiteboard. Ja. En ja of nee? Gillette is de beste man can get. Nee. Dankjewel Pascal dat je er was in gedaan. deze podcast. Rayon, dankjewel. Op naar je weekend. Dag.